Ze is daar. Ze is hier. Ze is in de gsm van Stijn. Wacht, wacht. Pas op, hè. Ja, waar ga jij, jong? Een salto. Je woont toch in het midden van de markt? Ja, daar op surf, hè. Een beetje sightseeing. Konnichiwa. Konnichiwa. Hoe vond je het, Astrid? Dikke duim voor mij. Joe. Zij moet echt zo leren de auto rijden, dat gaat gemaakt grappig zijn dan. Met een helm en al. En zo beschermen zo. Nee, gewoon zo dik met Michelin. Mannetjes, ik heb het wel in het midden van de markt gedaan. Ja, we zullen het op Facebook zetten. We zetten nu in de